Ik ga wel eens dit en we vertrekken en dingen. Zit je op de strafbank, hè? Ik dacht, maar wie vertrekt het dan? Ik weet dat ik vandaag weer hier zie vertrekken. Zie je een en een hospitje dat de VID nog wel zit? Of al verveerd? Zo. Hé. Ça va. Het is dat, ik ga niet bij dingen, ik ga niet meer, als ik zeg, verdomme, het zou niet strop geweest zeker. Ja, dat zou misschien veranderen van nacht te doen. Langs die ene kant kwam hem die zijn op vuur en dan langs de andere kant. Die was dat dus vandaag al grad vergeten. Dat ik, ja. Het ding is nou wel, ja. Ik heb geen auto, dus ik kan mijn netje gewoon vertrekken, maar van de man die mijn doctora gaat bij, dat je met die doctores van IDW er zit en bellen, ik zal het straks weten, maar nee, ik had op de 10 gaan ze mijn medische keuring niet geven. Ja. Hé, gisteren was het, maar ik als weer een tijd gezet, zeg maar. Het slaapt al, nee, hè. Dan kan ik zelf dat een camion dat vanzelf rent. Ja, hé, hoeveel keer heb ik het dan al gezegd? En hij moet niet zeggen, weet je wat je zegt? Maar dat gewoon niet. Zou hij zeggen, nou echt op een kopgevallen Wilfried, zeg je geeft alle dagen om die Senegalees. 1 ritje, 2 ritjes, op zijn masker tegen toven en rust. Dus je kunt het wel geven, hè? Zeg niet eens. Zijn anderen bijna zagen. Zeg dat hij ervoor gezorgd heeft, zeg dat ik de gasten een verjaardag weer niet gevierd heb, maar ik bij mijn moeder achter die pakjes moet gaan. Zeg, dan ben je nog van acru te maken, ik kon dan een dag van 16 uur half of zoiets was, hè. Zeg, dan ben je van acru te maken dat ik bij mijn moeder geweest ben. Zeg, maar hij zei ook wel, zeg, zie je naar dat ding gaan, zeg, smet er zijn papier in en zie dat jij die een dag hier rit gedaan hebt. Hé, kom aan, jongen. Dat is geen waard, zeg, nou moet je niet dingen, zeg, anders zal ik er al anders bij. Want als ik al zoiets zie, zeg, zie je moeder, zeg, stuur ik de foto's naar hem. Ah ja, zie je, moet je dat niet doen. Zeg, waarom, dat je niet mag weten of dat? En dan was hij happy, zeg, hij straks mee kan je netje voor naar hinter gaan. Ik ben aan het rondbouwen door alles en iedereen, maar ik kan geen auto. En mijn jongste is ermee weg naar zijn werk, godverdomme, ik kan er niet op gepeest daar. Al 4 uur. En hier, ik moet er een tent zijn, hè. Ah ja, ik wees dat toch voor iedereen gekeken, hè. Dus, ik weet niet wat er nou voor SB staat. Ah, maar dat weet ik wel, ik ben er al geweest, maar het is gelijk dat hij zegt, ja, normaal gezien is dat wetter weer open, hè. Ah, maar als ze er nog geen tijd gewerkt hebben, is dat niet open geweest, hè. Grote Steenweg, ah nee, Grote Steenweg Noord, ik moet wel weer nog eens. Ja, het is juist, want hij had gezegd van, ja, ik ga zien dat er tegen 10 een Excel is, dat ik zou ja, zeggen dat ik dat weet, verder kan werken.
En dat is, ik zei het, ik snap het niet gaan. Ik heb over het klesstuk een keer tegen, omdat we er als ik weer om te sketieren waren. Ik zei, nou moet hij weer een keer zijn. Ik heb al die tijd dat hij niet werkt. Ik zei, hoeveel dagen? Zeg, van 15 uur of meer heeft hij al gedaan. Ik zei, die is Senegalees. Oh, meer dan dat altijd, zeg je, ja, nou, dat is zeker. Ik zei, als je 3 dagen bij je een tijdje had, dan kan er al 16 uur uitkomen. Ja, en ik was ook tegen hem, hè. Dat stond thans niet te verwachten dingen. Ik zei, zeg geen denken. Ik zei nog een keer iets, ik weet, zelfs er hier gestaan.